Bij ons in de studio, heren, stel u eens even kort vuur. Goedenavond. Goedenavond, Reinier Wimploem, Rijnborgclub Haander. En ik ben nog John Leers, ook van een Rijnborgclub Haander. Ja, en John, laat ik maar meteen met de deur in huis vallen. Du bent prins geworden in welk jaar? 2019. 2019, dus wie lang ben je nu al prins? Dik 2 jaar. Ja. Je is er nog aftrainen of blijf je zitten? Want dan ben je er lang zittende prins. Ik denk dat je nog een jaar ervan Geweldig, geweldig. Ja, daar Henny Darding, hij de staatsprins van Landgraaf, dat is afgetrokken onlangs. Daar had gezegd van, het is verschrikkelijk wat allemaal gebeurt. En ik train je weun af. Ja, ik zou het niet op een moment te bedenken, de geschiedenis in. Mensen blijven zitten natuurlijk, hè. Want normaal moet krijg zie je weer. Ja. Vuur dat is hoe je het gebeurt. Ja. Ja. Wim Ploem, oprichter neem ik aan, van Rijnborgclub Haander, of zeg ik dat verkeerd? Dat is een beetje verkeerd. Oprichter is eigenlijk Jumfert terug naar november 1987. En dan wordt het de familie Paaf die uiteindelijk de Rijnborgclub opgericht had. En voor dat de liedje maat wordt er Frans Stolman de vuurzitter wordt. En door had hij een tekstje op even van overgenomen. En dan ben ik de tekst geschreven. En dan hebben we samen de Slagerwierbraad, die nu voor het zoveelste jaar, al meer dan 3 keer 11 jaar, nu over de bühne gebracht werden door de Rijnborgclub. Ja, en voor die allemaal zo verdringen, dan moet er voor minimaal 3 stond Rijnborgclub maken. Dus ik had een selectie gekozen. En door Wim is een 1000-poot. Ik zei naar Wim, ik ga gewoon een selectie gekozen. En wat ken ik graag voor me gelaten. Alle liedjes worden Rijnborgclub Haander ooit gemaakt had. Die ze ooit gemaakt had. Excuus natuurlijk aan de officiële oprichters bij deze was. Excuus door vuur. 33 jaar wordt eigenlijk vorig jaar, hè? Het wordt eigenlijk inderdaad vorig seizoen. En door Humphrey zaad van oké, dat jong niet. En dan hebben we dat wat tunfer. En dan hebben we eigenlijk besloten om het te overhevelen, zeg maar, naar 2022. 15, 16 januari. Nou, veranderen nog immer storen. We wisten natuurlijk alle nu wie lässig het gaat. Maar het steekt nog immer. Maar ondanks dat, de spas en de stimmung blijven vermaken. En het zelf ook dit jaar wat doen met een nieuwe knaller. Voor jongens, jou luisteren naar Rijnborgclub Haander. Toepasselijk liedje. Vang dich maar in honjong. Alleen de titel was. Ja. Vang dich maar in honjong. Wat kan ze over dat nummer zeggen? Dat ken ik over zeggen, vang dich maar in honjong. Dat zegt ze van, het maakt nu zoes en met de vaste lovend. En dat is gewoon een slager dat ik toen geschreven had. Van de oorsprong keer ik gewoon zarenswies. Vang dich maar in honjong. Alle daar. Rijnborgclub Haander, oes 2010, 2011. Vang dich maar in honjong. Dat wordt dus het eerste nummer van de Rijnborgclub Haander wat er had je hoort in het leven. Luisteren en kijkers. Het is eigenlijk, laten we maar zeggen, de laatste dag of de laatste mittwoch in november dat we nog officieel carnaval. Daar verdringen niks weg voor de Christmas aan. En wens je nog gaat haast melden voor de Christmas, meld ik je bij mij. Je weet mij te vingen. En vielleicht kunt ze ook wel live hebben in de studio. Alles kan. Kunst, cultuur, educatie en vrije tijd. Door je dit programma over. En dit is natuurlijk cultuur en ook nog eens een keer kunst. Hoor. Het is kunst, ja. En vooral creatief. Even terug naar dich. Wanneer bist du lid geworden van de Rijnborgclub? Hou het graag even over. Ja, dat Jumfert terug naar het jaar 2004, 2005. Maar dat jaar Jumfert terug. Dan wordt Frans Stolman nog erbij. Dat is het laatste jaar op de Frans meegetraind met de Rijnborgclub. De overliedje Johanna. En daarna had ik het stukje eigenlijk overgenomen. Ja, met z'n best had de Frans ook nog een beetje door. En daarna ben ik zelf geschreven. En dan komen we bij Jansie Mühle.
Ja, weet ze best, der Schenk of der Ali, zo wordt het. En dat past een liedje, joh. Ja, heel goed Ja. en tijdloos natuurlijk. Ja. John Leers is de naam van John. Ja. John, wat had dich naar de Renborg Club Haandel getrokken? Nou ja, ik ben een vastelavondcheck. Ik ga jaren in een kerkhuis of vastelavondsverein gezeten. Bij het 36e regiment. Met. En daar ben ik op een gegeven moment hoogetje zie je bij dat roesje hangen. En ja, op een gegeven moment toen kwam ik in contact met een kameraad van hem. En die zo ze erbij en zei hij, kom jong, ga zin met ze. Ik zei, ik kan het zingen, ik kan het dansen. Dat is nog zo. En ik heb veranderd. Ik zei, maar ik heb wel andere dingen. Dus had hij me maar je bestuurstaken gepakt. Oh ja, maar dat is ook ganz wichtig. Ja. Een bestuurstaak, hè. Laat eens eerlijk zie je, alles moet trainen. En vrijwilligers in het bestuur en flinke motortjes in het bestuur. Waar Wim die had ze benodigd, want alleen truck ze dat niet wel. Ja, die had ze inderdaad nodig. Of voor met te denken. En wat ze op terug kunnen vallen. En dan moet ik zeggen van de Hannigen. Zeer jouw steun aan de zon. Ook zeer jouw steun aan die andere mitglieder van een verein. Noem ze even. Die mitglieder van de Renborg Club halen op deze moment. Dat beginnen we met de jubileumlier. En dan gaan we Betty Pestreker 11 jaar. Betty, de best een kikken. Betty, ja, wacht Betty zal even. een kikken, zie je. Betty. Proficiat. Hè? 33 jaar, lekker met een thuis, Betty. Je nest ervan. 33 plus 1, dat hè? Ja, 33 plus 1. Dan gaan we van Marianne Smeets, 2 keer 11. Yvonne Meesters, hand voor 1 keer 11 jaar erbij. En dan hebben we natuurlijk nog eens Mathilde Bulkens, hand voor mijn eigen Ega, Fanny Ploem, hand voor de John Leers, de Gerrit Loogman, dat is degene wat ook met vuur zingt. Ik zelf gedaan. En ja, dat horen eigenlijk. Dat zijn eigenlijk de leden, de mitglieder die over zijn. En we vuren nu nog Jans, Schön en Jood met hun. Ja. Dat is Jans wichtig. Een hechte verein die Spaß aan de Freude had. Voor jongens luisteren naar Kijk me eens aan, 2010, 2011. Daar zijn er tweede geworden in de Schleierparade. Stimmt. Wat kan ze zeggen over Kijk me eens aan, Wim? Wat ik sta met Kenzara, kijk me eens aan, los me hierin. En het is met z'n lang met vastgelopen op stapjes. En de welste erin als het koud. En het is een van de nummeren, dat heb ik de eerste keer met mijn deutertje, het Romana Ploeman gezongen. Dat zingt er ook een stuk in met. En dat is gewoon geweldig. Allee, voor jullie luisteren. Kijk me eens aan, Renborg Club Handel. Los mich herin, ich will tanzen, ich bin voll drin. Das ist nicht ganz bevor, nur Stunde unter Blumen. Gib mich ins Haar, los mich herin, ich will tanzen, ich bin voll drin. Das ist die Lenk in den Schar. Ja, geweldig dit met natuurlijk een grote dankjewel aan Peter Bartolomé Zieliger. Ja. Want dat zit door Wim gehad. Dit is een van de laatste, nee, de laatste nummer. Dat wordt de laatste nummer dat je arrangeerd is bij PBR, bij de Peter Bartolomé. Ja. Peter Bartolomé, ja. Peter Bartolomé wordt icoon natuurlijk in de producties van carnaval en andere muziek ook natuurlijk. Gestorven, hing er mispoeld, wa? In het harnas gestorven. Peter, even voor die. Goed, ik heb er wel echt hoor. Ik ga door Peter ook nog gekeken. Ja. Goed, spaas bijzijde. Jongens, wen voor even door die 33 jaar heen junt, Wim. Hast ze door ons over nooit dat? Wat valt er over te vertellen over die 33 jaar? Boete natuurlijk. Die geweldige nummeren en tweede, of is je zo er ook geworden bij de Schleierparade, ja? Wat kennst u als herinneringen boven water horen over die 33 jaar? Ja, zo even, ik confronteer dich daarmee, want de hast er net voor je nooie daad, de kies van mij gewoon, die vroeg dan neer, je praatst en vertel het maar. Nee, wenn ich over die 33 jaar terugdenken, het zijn natuurlijk 18 jaar, wat ik bij de Renborg Club ben, niet al die 33 jaar. En wenn ich dan over die 18 jaar al terugkijk, dan denk ik dat zijn er bepaalde hoogtepunten die we metnemen. De finales nog CMC Live, met een vol
hele bus met de Rijnberg-club zijn voor twee keer aan de finale gestaan. De hoofdfinales van het LVK die waren natuurlijk chic. En vooral vind ik persoonlijk de optredens op de bühne, of ze nog groot of klein zijn, ze doen me alle mooi. En uiteindelijk, zo wie Don Quixote zingt, wat ze over zijn, zonder muziek en zonder vreugd, zo zal ik dat ook een keer gewoon. Het is de spas brengen en de spas ook opnemen wat de jullie teruggeven. Het kost energie en ben ik dan nog die 18 jaar, 33 jaar Rijnberg-club wat er besteedt, en in die jaren terugkijk, dan kan ik alleen maar zeggen dat voor een hechte familieclub zijn, dan voor immer zullen blijven en voor het immer ons eigen identiteit gehad, ons eigen kracht, dat zijn voor immer van de OC hangen. En dat hadden ze op de been gehouden. En alle successen die we door met je viert hand en hand kennen vieren, daar zijn we natuurlijk stoot op. Ook de slagerparade van Kerkgroot die voor je wonen had met de allerschönste carnaval. Die voor met en Marie de Rijnberg-club gewonnen had, dat was natuurlijk ontzettend schön. Maar vooral de vriendschap en de familieclub dan verzund voor niet door. En we gaan er nog op grote bühne staan. De hulp naar vastelovensfinale. Het videoclipje dat we door aan de opgenomen of Vuurderjoep. Dan stond ik in het pekje Vuurderjoep en dan zei ik, jongen, waar komt er vandaan? We moeten naar julpen, naar de grote finale. En door gaan voor je stangen 2 keer. Nou, en dat is voor een club van Kerkgroot. Van je woon lu, die het voor de spas deunt, gaan we dat toch maar geschaft. En daar ben ik heel stoot op mijn mitglieder. En ik ga de show gedrongen gezet, ik ga die karren getrokken. En dat doe ik nog immer hier. En hopelijk kan er voor nog een aantal jaar die spas beleven. Dat hoop ik ook ten zeerste. Want, kijkers en luisteraars, wend u het u kent herinneren. Wend er in een verein wordt er immer op kunt rekenen, of in een club, ik moet niet zeggen verein waar, in een club wordt er immer op kunt rekenen. Het Freddy's voor de carnaval, de live-uitzending, hij bij RTV Parkstad. In het begin nog niet op televisie, maar dan wordt hij in de radiostudio, wordt erbij, Noorderhank op televisie, ik weet niet wie dat hij zit je bij, en uur bij Joost meteen na 12 uur. Ja. Dat uur wordt in van de eerste live groepen en de lui die klappen de Oosterstoel heen. Want wenn ik toen zag wat uur voor een spas aan die muziek had en wie fijn dat uur de carnaval presenteert, ja, ik kan er immer warm kippenvel van. Ja, dat is het ook. En dat is bouwing traditie. Bouwing traditie dat voor ietsjes zullen komen. Ja, en met zelf spas haast hier. En dan kan ze spas uitstralen. Dan had ze gewonnen. Ja. Voor jullie naar 2014, onze fijne Schelleboom. Nou, wat is een Schelleboom, Wim? Lekt dat een zoes aan en weet wat dat is? Ja, dat is een stek met schellen en met bellen eraan. Met ongedroppene kunststofstop. Dat je het zwaar winst er midden op je huis. En het is gewoon een attribuut wat bij de kloon huurt. Dat je een klonen trekken een keer voor. Oes 2014 inzending op het PLK overigens. Ja. Onze fijne Schelleboom. Dit is Parkstad. Loven da die zit is immer top. Für muss jetzt ein paar Hand auf Stall jedoch doch top. Der Stappe für der besten Stecke steht der in der Eck. Mit Schelle an 2 Deckel, die ganze Straße mit Jeck. Für Decke mit der Schelle, wo man so durchgehrig war. Ein Schneller alle Steuern, lassen uns mal richtig los. Für sie dann dran bleiben, ist uns das ganze Jahr. Für Abend mit der Schelle, wo wir machen Wünschen haben. Onze fijne Schelleboom van Rijnberg Club Hander. En wenn u graag ingeschaltet had door Wim Ploem en door John Leers, zijn hij vanavond te gast als afvaardiging van Rijnberg Club Hander. John, ik kom eens even weer terug bij dich, bestuurslid van de Rijnberg Club Hander. Ja, ik ga me los vertellen, du bent in de duizendpoort, wa? Ja, ik doe in principe de jaar zo. Het voornaamste wat ik doe is de financiën beheren. Ik ben namelijk toch wel jullie nog computer en met formules en zo je dat allemaal. Dan heb ik Jans Kasper en een bankbord gemaakt. Dat had ik op een gegeven moment, dat loopt iets Jans Turrier,
Dat bangen en kastboom. Oh, dat is schoon, want dat door geen lucht. Ja, ja. Dat is echt carnavalesk, moet je Ja, zeggen. dat wordt een richtig carnavalistisch penningbeesterschap. Dus dan had ik toen Jans, Oesje, Plus. En dan had ik dat allemaal jangen corrigeren en zo maken. John, wat is toch beroepsmäßig, jong? Ik ben beroepsmeester, ben ik bij de Business Post. Oh, ik dacht dat ze boekhouder was, maar... Nee. Ja, nee, maar dan... nee, dat is wel goed. Dat is in ieder geval, wat dat betreft, een inslag op het moment dat post binnen kunt. Ja. Ja. Ja, en dan doe ik nog het secretariaat, doe ik nog een deel van. En dan houd ik me eigenlijk met allemaal randzaken bezig van een verein. Zoals, vertel. Ben ik begonnen met die pins. Had ik hier je eigen ontwerpje maken. Welke pens? Laat eens kijken. Laat die pens eens kijken. Trek ze eens even in beeld. Kijk, daar zijn ze. Dat Dit is... is de nieuwe pen. Nou, mensen, daar Deze wordt zijn ze verkrijgen voor €4,50 bij onze verein. Nou, kijk, dat is een pen, hoor. Dat is geen penke, zo wie normaal, maar dat is een oorlijke pen. Ja, Dat is een oorlijke pen. de hovere verbezats. Dus wenn er steunen wilt als verein, dan gaat dat met de pen. Het is niet dat ze zegt van... er heeft ons geld, er krijg je een exemplaar. Absoluut. En vooral voor diegenen die vaste lovensjek zijn en die wat die pens immer sparen. Want Jans veel groepen die maken pens, Jans veel vereinen maken pens. En het is eigenlijk al een traditioneel dat mensen in een nieuwe slager dat ze ook een nieuwe pen haast. Dus dit is een jubileumpen, dat is 1A. Dus ik zou zeggen, Luwe en Remeld aan, meld ik en veel zorg je dat erin krijgt. Gewoon bij Renborg Club Haandel, wat? Had er, ja, noem even de website of Facebook of wat ze Gewoon op de Facebook-site van Renborg Club Haandel of John Leers John Leers. of Wim Ploem, daar ving er het terug. Dan kan je hem dus bestellen en dan kun je hem of je shake of heenbraad of ja wat. En steun zo'n verein, wat? Dat ik ken het niet dat je nog zeggen met alle krom wat voor immers rumhand. Jullie gaan voor langzaam een bruggetje maken naar dat jubileum. Wanneer de worden nog 15, 16 januari? Ja, we hadden nu nog gepland 15, 16 januari. 2 dagen. Ja. 15 januari in empvang. Met een festavond. En de 16 januari eigenlijk in een interne brunch. Met een afterparty. Gewoon, maar dat kan nog geen Tuurlijk. We gaan even luisteren naar de klommelmuzikant. Wim, vertel je over de nummer. Geweldig, wat. De klommelmuzikant, dat is een van de schoonste nummers, darf ik toch wel zeggen, dat ik zelf geschreven heb. En waar eigenlijk de spas in de vuren kunt met het tweespreid. Ja. En het is een nummer door midhand vroeg het OLCK destijds als finalist, waar die samen van hem gewonnen door. En het is gewoon een stimmingsnummer en een richtige kerkgrootse vaste lovensslager. Dat zelfs in de finale van CMC Live hier staan had er zo'n met de bus hangen waar die graad zat. En dan vang alles op plaats met de klommelmuzikant. En dat is wat schon uniek. En het OLCK, voor de duidelijkheid, dat is dat Open Landgraafsliedjesconcours in Landgraaf. Ja. OLCK, wat leider ook niet door is jongen dit jaar. Goed, hij kunt de winnaar van het OLCK, de klommelmuzikant, hoe welk jaar, Wim? Ja, dat is een ganse jaar. Ik kijk even op het briefje. 2015, 2016. Yo! Jouw hit. Jouw nieuws. Muzikanten, wir kan de jengel spellen. Door snappen vier instrument wat kennen listig vindt. Blackje tronen en verjessen, Jans van Blutschen niet verschlessen. Lief de stimmung aus, dan bakken wir den Klummel aus. Wir stappen aus Fischbrett en rubbelen in der tak. Laat geht verrubbel, knuppel, rubbel. Ribbel einfach hey, zack, zack. Wir spellen op ons Fischbrett en rubbelen in der tak. Dat geht verrubbel, rubbel, rubbel. Ribbel, zack, zack. De klommelmuzikant van Renborg Club Haandel en...
afvaardiging. Hij live in de studio in de vorm van de Wim Ploem en de John Leers. En ik ga mij natuurlijk een beetje carnavalesk aaien door om bij u ook die stemming in de huiskamer te brengen, in de woonzimmer te brengen. Wim, jubileum, kent zich het verzaren over het programma Loffen, of dat allemaal door kan je. Maar laat de Luens even schmullen wie dat programma uitgezien. Ja, we gaan dan op zaterdag de 15 januari hebben we een soort receptie van 6 uur bis half nu. Op 1,5 meter werd er een lange receptie. Ja, daarom. Het kijken over de beroep jeet en we het niet kennen met de regels die dan zijn, dan moeten we van daar schuiven, Jan. Dat zit er wel dik in, dat we moeten schuiven. Daarna is we dan een feestavond aansluitend aan. We trainen hier de artiesten op. En het zondagshand voor eigenlijk een feestbrunch voor de leden. Dat doen we nog extra aandacht besteden aan de jubileumleden. En aan het jubileum van de verein zelf. Ik kan niet vertellen, Wim. Ik weet 1000% zeker dat artiesten bij u komen optreden volop, omdat ze u gewoon geweldig vinden. Want u doet dat namelijk ook. Wanneer het ze doen is en de artiest vraagt, zou het u willen komen, dan zou de huur je 25 euro reiskostenvergoeding en is dat jot. Ja, er is zelfs nog een ganse grote verrassing bij, ook voor de matchleader zelf. Er is namelijk 2 jouw kameraden. En die komen nog extra het zonde zo die willen komen, dat ze het soms niet kennen. En dat is inderdaad, dat stemt. Het is geven en nemen. En dan zie je inderdaad, die coulance wat voor onszelf waarom je had hand, die betaalt zich inderdaad terug. En dat is schön om te ervaren. En we hoffen natuurlijk dat vuur de 15 januari je het kennen. En dan schuiven we terug. En die staan nu gewoon, dat je voor een zomercarnaval misschien ervan maken. Dat doen we in de zomer en dan kijken we wat voor je toe. Ik zou een hotline met de Rutte of de jongen houden. Dan weet ze zeker niet dat ze het houden kent. Voor je nou, doe vastelovend, Wim. Zag er je even. Doe vastelovend. Doe vastelovend. Ja, voor hoffen dat we van dit jaar weg kunnen vieren. Doe vastelovend, dat is inderdaad een slager. Dat man voor je maat. En dat kunt eigenlijk hoe het jaar 2018, 2019. En op de slagerparade. Je praat. En een geweldige leuke nummer. Van Sarah Lingmar. Doe vastelovend. Allemaal, kunt RTV Parkstad. Ja, Remborg Hander. En dat is een typisch kerkruidse uitdrukking. Maar los er lauw die fleuten. Los er lauw die fleuten, ja. Los er lauw die fleuten. Wim, even, ik hou het er straks over. Je moet zeker sponsoren hebben. Nee, zit er, Wim. Nee. Wie doet u dat? Voor het gewoon door op te trainen. En we staan op heel veel bühnen steun voor. En de kindvereniging een vervoeding vuur, nodig ik het zo maar zeggen. En dat je het allemaal terug naar de kassa in. En daar doen we eigenlijk alles van. Want dit jaar ook voor het jubileum, en voor jubileumkostuums. Want je zaad voor je een pins aanschaffen en een jubileumorde moeten vergaan. En we moeten een Jans speciale slager aan, daar komen we vertrek nog op terug. En ja, dat doen we eigenlijk zelf bekostigen allemaal. En die slagen maken, dat kost ook geld, wat? Dat is zo. Ja. En zo een producer has en de arrangementen maken en de tekst schrijven en weet ik wat allemaal. Dat kost allemaal geld, wat? Ja, het gaat niet voor niks. Dus vandaar dat voor die klinkvergoeding voor ons optrainen. Maar het gaat voornamelijk voor de spas. En kijk eens naar de orde, dames en heren. Kijk eens even, Wim, laat hem eens even in beeld kijken wat dat voor een orde is.
dat is, gaat weer pin, hè? Dat is jenne klinge orde. Wenn ze hem omhast, dan beug ze naar vuren met haar nak. En als ze, wenn ze hem 5 dagen omhast, ja, dan had ze een nakhernia. Ja. Even naar de Hubert Schonke. Door vastelovend slingermix, de hitmix van de Rijnborg Club Hander. Ja. Ik vond hem geweldig. Ik had hem toen meteen geschikt gekregen. En ik had hem mij ook minigmal op Radio J3. Daar gaan hem jullie ook huren. Wie komt zo in contact met de Hubert Schonke? Nou, de Hubert Schonke koe die en Jans ziet als kameraad hoor. En ik hou ze het voor moeten van de Rijnborg Club, moeten we van een bepaalde slager, moeten van de mix maken. En van het komt met Angert en dan zoten we bij de Hubert Schonke in zijn studio bij Night Shift Productions. Daar zoten we en dan zei de Hubert Wim voor die liedje ringen zetten. Ik voel het dat je dit weet. Oh, dan moet voor de microfoon staan. Nu zijn dat eens richtig. En dan ben ik voor de microfoon staan en dan heb ik gezegd, ik voel het. Ja. Ik voel het. En hij zei, hoe dat je voor opnemen. En dan je voor die nummeren inzetten. En dat is zo. Ja, zo zit je behoren. Voor je luisteren naar door Hubert Schonke, vastelovend slinger hitmix van de Rijnborg Club Hander. Ik voel het. Jouw hits, jouw nieuws. RTV Parkstad. Ik voel het. Ik voel het. Voelt u dat ook? Ik voel het. Ik voel het. Voelt u dat ook? Ik voel de beat. Hey DJ, geef me de beat. Toch kunsten. Toch kunsten. Ik voel het. Ik voel het. Ik voel de beat.
vastelovendszedung van de Rijnborgclub Haander. Oh nee, dat wordt er slingermix, maar dat is ook de vastelovendszedung. Oh hey, kijk, Ja. zo is dat. Zo zei Renier, ik ga zo je van kennen voor je even verrassen. En dan van ze vermoeden je op 1,5 meter doen, dat je hem voor toe. Vooral tegen schal liggen van de Rijnborgclub. Ja. Met er nieuwe pin, 3 keer 11 jaar Rijnborgclub. Ja. En vuurvingen, dat is toe, dat verdient als. Ik gun even aan zie, dat kan ze de schal met de pin, kan ze de gij pakken van het jubileum van de Rijnborgclub Haander. Nou, ik ben sprakeloos. Ja, Jood, ik ben sprakeloos. Meer kan ik daar niet op zeggen. Ik kom hem even pakken. Dank. En de vul zit meteen, het is Jenneprul. En Nee, dat is er nog niet. En Frans heeft het weer kouder. En dan joeg zelf aan, ik had die schal nog niet van de Rijnborgclub. En bij deze dus de schal en de nieuwe pin. Alsjeblieft. Nou, dankjewel. En ik kan u verzekeren, leef Lu, het is een zware pin, want de schal hangt al reeds eraf. Dankjewel. Oh, lekker. Voor die dag heerlijk, wanneer het koud werd. Want ze voorspellen een wintergraad wie in 1962. Tenminste, dat zijn de weersverwachtingen, zo wie het er nu uitziet. Ja, dan worden we onderweg. Ja, nee, maar toen word ik al ver, joh. Maar dat terzijde. Dat terzijde. Oeh ja, nu wisten ze wie oud ik ben. Even ohne flauwekul. De nieuwe slager. Wim, vertel. De nieuwe slager, ja, dat is een knaller van een nummer. Dat maak ik samen met de Guus Stijnen. De Guus Stijnen is de tekstschrijver. Daar heeft de muziek bedaard. Hij is opgenomen bij Marlson Music. Voor deze keer, zo voor de eerste keer weer. Zeer tevreden, zeer kundig. En een geweldige nummer. En vuur houden ze het. We moeten humor. Verhand je nog ham voor Ierland. We moeten humor. En een slager moet een humor. En die had dit jaar humor, dat kan ik u vertellen. Daar kunnen we een video bij. En dat is toch je zich. Ja, en wat ze die toch bij moet vuur stellen. Ja, dat kunnen de tekst Jans Schot tot uiting. Voor je luisteren, dat is toch je zegt toch jubileumslager van Rijnborgclub Haander, Hees van den Old, is je keer op radio, RTV Parkstad. Jouw hits. Jouw nieuws. RTV Parkstad. Door John de Haus sich zelf geschminkt, maar zo je het moest kennen. Kunt hij mij onvoorwaard zo ben zingen naar binnen. Hij zelf woor Jan stolz wie schön dat hij dat hou je door. Maar mam sagt sich mich doch nur ins Engwort mit Ohren stoor. Maar für de vastelovend wurde jong gereed. Zo'n kop is ook het schönste wat besteed. Zwei Wangen, dat is lang nog geen gezicht. Dat kan me ja jozieren, met een skiet, maar dat war nicht. Gegen sind doch Spielung, dann lachst du dich kaputt. Du hast diese das Sage, je sich grad wie ein Ons buurvrouw zit vol botox, ja die is wel Jans bijzonder. Met al die siliconen is sie wie een lovend wonder. En zinde zoveel ziet, steht sie bij ons warm voor de deur. En ze, ik ben de buurvrouw. En stelt zich warm an ons vuur. Maar voor de vastelovend is sie al gereed. Zo'n kop is toch het schönste wat besteed. Zwei Wangen, dat is lang nog geen gezicht. Dat kan ja jozieren, met een skiet, maar dat war nicht. Gegen sind doch Spielung, dann lachst du dich kaputt. Du hast, wie soll das sagen, je sich grad wie ein Ohr. Zo'n tweede kop, toch kannst du lang hen fücken. Dan ze vingen, nee, dat geht dich toch niet lukken. Zwei Wechsel,
Jongen, geweldig. Ik kan hem niet lang, Jans lang oes laten treden. Want dadelijk is er Erwin Deswijze Hengeros met het Jasmine. En dan moet nog even ontsmet werden. Dank je wel. Ik wens je een geweldige jubileum. Of je het doorgeeft of niet. En anders weet je schaven op de zomer. Voor zullen erbij zien. Voor zullen het huren. Renboeg, Klop, 33 mol kräftig. Alaaf. Dank je wel. En adieu. Adieu zusammen. En koop de pin. Hey, kiekens in dat stadion, dan laat